ons hoeven te helpen, dat u zegt dat dit onacceptabel is. Een Nederlandse parlementariër, een Nederlandse rechter, als die worden bedreigd met de dood, als er fatwa's komen, dan moet hij ze onder druk zetten dat ze meewerken. Veel in de rechtbank aanwezig is geweest en ik kan alleen maar proberen te beginnen te snappen ook wat dat voor hemzelf betekent. Ja. En groot respect voor wat hij moet doorstaan. En wel blij dat dat kleine succes, wat misschien ook een groot succes is geboekt. De ambassadeur daar is mee gesproken op het ministerie van Pakistan. En ik zal zelf uiteraard mij ook weer in verbinding stellen. Er wordt gekeken of het lukt morgen. Ik weet niet of de Pakistanen nog zijn, want die VN-week is eigenlijk vooral de hoofddagen zijn dinsdag en woensdag. Maar door de algemene beschouwingen ben ik er alleen vrijdag. Maar ik zal kijken wat ik daar kan doen en anders zal ik ook weer andere wegen zoeken om snel contact te hebben. Dus het antwoord is ja. I also hope, if I may add, that two even bigger fishes than Mr. Khalid Latif is Mr. Rizvi, a political leader in Pakistan, but also Mr. Jalali, a mullah from Pakistan, who put fatwas on my head in the last few years for 5 times. And those are, I believe, even more serious because I feel every day that people threaten to kill me because of their fatwa. So I hope now today that not only the Dutch prosecutor will also prosecute the Mullah Jalali and the Rizvi, the political leader in Pakistan, for putting fatwas on my head, but also that finally the message will come through to those radicals in Pakistan that it will not pay off, that you actually at the end of the day will pay a high price if you try and invoke the killing of people around the world who criticize your belief.